Hallo allemaal, Dutchies to be. In de video van vandaag leer ik jullie iets over handgebaren en lichaamstaal. So today I'm teaching you something about hand gestures and body language. And if you're new to my channel, hoi, ik ben Kim. And I'm teaching Dutch to students here on YouTube, but I'm gonna talk in Dutch, so if you need a little bit of help, then go to the YouTube settings and then you can activate Dutch or English subtitles, or you can even adjust the playback speed. De video van vandaag gaat dus over handgebaren en een aantal andere gebaren met je schouders en je hoofd. Maar het gaat niet over de Nederlandse gebarentaal. Want helaas ken ik die ook niet, maar dat dus duidelijk is. Ik leer jullie vandaag 18 heel frequente gebaren in het Nederlands. En ik weet dat sommige van deze gebaren iets anders kunnen betekenen of zelfs misschien het tegenovergestelde kunnen betekenen in andere talen. Dus misschien is iets in het Nederlands heel positief, terwijl het in jouw taal misschien iets negatiefs betekent. En andere gebaren zijn weer universeel. Ik ga de gebaren vandaag niet vergelijken met andere talen, maar ik leer jullie de betekenis van de Nederlandse gebaren. En als je ziet dat een Nederlands gebaar misschien iets heel anders betekent in jouw taal, laat het me dan weten in de reacties. En trouwens, ik praat sowieso altijd al heel veel met mijn handen. Dat zijn niet specifiek gebaren, dat is meer hoe ik praat. We gaan eerst kijken naar 5 gebaren die je maakt met je hele hand. En de eerste is een heel Nederlands gebaar. En het hoort bij een heel Nederlands woord. Namelijk, lekker. Dit betekent dat als je iets eet of drinkt, dat je het lekker vindt smaken. Dus je beweegt jouw hand zo langs je oor. Lekker. Een ander gebaar dat te maken heeft met eten is dat je je hand over je buik beweegt. En dat betekent, ik zit vol. Oh, ik heb zoveel gegeten. Ik zit vol. Een derde gebaar dat volgens mij universeel is dit. En dit betekent dat je iemand groet. Hoi, hallo. Of dat je weggaat en dus zegt, nou, doei. Dus een groet voor hallo en doei. De vierde met de hele hand is dit. Kom mee. En het tegenovergestelde is dit. Ga maar. Dus kom en ga. Nu gaan we naar de handgebaren met de vingers. En we beginnen eerst met de duim. En volgens mij een heel universeel gebaar is dit. Of nou ja, dit. Je hebt het goed gedaan. En dit, je hebt het niet goed gedaan. Net zoals hier bij YouTube, je kan een like geven. Je vindt het goed en leuk. Of een dislike. Je vindt het niet goed en niet leuk. En nu we hierover praten, als je deze video leuk vond, dan kun je dus de like button zo meteen aanklikken. Een ander heel Nederlands gebaar, ik weet niet of het ook in andere talen bestaat, maar dat is dit. Ja, dus je hebt jouw wijsvinger en duim en je doet, wacht, nu ben ik, en je doet, nou ben ik het kwijt, oh my god. Oh ja, en je doet ze over elkaar. Zo. Wat betekent dit? Dit betekent, ik zal voor je duimen. Ik zal voor je duimen. In het Engels, I keep my fingers crossed. En dit is als iemand iets belangrijks moet doen. Bijvoorbeeld een vriendin van mij gaat een examen maken. En ik zeg, ik zal voor je duimen. Zodat het goed gaat. Dan deze, een rondje tussen je duim en je wijsvinger. En dat is zo, toch? Zo, denk ik. Zo, ik maak dit gebaar niet veel, maar zo betekent het is goed.
Het is heel goed. En dan kun je zo doen. En dat is niet goed. Dan ben je een loser. Ik vind jou een loser. Nou, dan gaan we naar dit teken. Van deze naar deze. En dit betekent in bijna alle talen peace. En het heeft een V-vorm. En wij zeggen vrede. Vrede. Vrede betekent peace. En dan gaan we naar dit. Dus van deze naar deze. En dan doe je allebei. En die doe je achter je rug als je iets zegt wat niet de waarheid is. Dus als je liegt. Nou, bijvoorbeeld, ik heb straks een rijles en ik moest eigenlijk in het theorieboek kijken naar de regels, de verkeersregels. En dat heb ik niet gedaan. Maar als mijn rijinstructrice straks vraagt of ik de regels heb doorgenomen en ik doe dit en ik zeg, ja, ik heb ze doorgenomen, dan lieg ik dus. En beter dat ze dit niet vraagt wanneer ik al auto rijd, want als ik dan dit moet doen, ja, dat lijkt me niet zo handig. Dan met de wijsvinger kun je hier op je slaap, op de zijkant van je hoofd tikken. Of hier. Hier en hier. Dit betekent je bent heel slim. Dus als ik dit doe voor jou, je bent heel slim hè. Als ik dit doe, dan betekent het je bent getikt. You're crazy, you're a lunatic. Je bent getikt. Dit is niet positief. Dit is wel positief. Je bent heel slim. Je bent getikt. You're koekoek. Dat is ook een gebaar natuurlijk. Koekoek. En dan kun je dit doen ook met je vinger. Dit betekent nee. Je schudt ook je hoofd. Dat gaan we straks ook zien. Nee. En als je dit doet, dat betekent pas op. Bijvoorbeeld als een kind heel vervelend doet en de ouder doet, pas op, pas op, stop daarmee. Nee en pas op. En volgens mij als laatste met de vingers een heel universeel handgebaar. En dat is dit. Als je heel boos bent op iemand kun je dus dit doen. De laatste twee, één is met het hoofd en één met de schouders. Nou, we hebben net al gezien nee. Nee, dit betekent nee. En dit betekent ja. Nee. Ja. En de laatste. Misschien of het boeit me niet. So maybe I don't care. Als je je schouders dus zo doet. Of zo. Ik weet het niet. Weet je het? Nee, ik weet het niet. Oh, dat is nummer 19 trouwens. Die had ik niet op de lijst geschreven. Maar dit is, het boeit me niet. En, ik weet het niet. Welke van de gebaren die ik jullie vandaag heb geleerd, betekenen nou iets heel anders in jouw taal? En zijn er in jouw taal gebaren voor de volgende 3 dingen? Dus, lekker en slim, smart. En wat doe je als je voor iemand duimt? Ik ben trouwens begonnen met TikTok. Want ja, ik kon natuurlijk niet achterblijven. En daarop post ik nu korte sketches. Dus als je naast het kijken van deze uitgebreide video's ook door middel van korte sketches iets meer wilt leren over het Nederlands, volg me dan op TikTok ook. Dutch is to be, Learn Dutch with Kim. En als je dus nieuw was hier en je wilt nog meer Nederlands leren met mij, dan kun je je ook hier abonneren en elke vrijdag Nederlands met mij leren. Verder wens ik jullie allemaal nog een heel mooie dag en tot in de volgende video. Oh, nog een gebaar. Een kus. Ja, 20ste gebaar. Doei!